see. Visions of the things to be, the pains that are withheld from me. I realize and I can see. Het heet Cinematic Classics. Dus we gaan, er is hier eind van de maand een filmfestival. In het kader daarvan doen wij dus filmmuziek. In de breedste zin des woords. Dus dat kan van alles zijn. We zijn helaas niet met een groot orkest. Dus de echte grote orkestrale dingen vallen natuurlijk af. Maar er blijft genoeg over. Dus we gaan mooie filmmuziek maken. En dat doen we nu met z'n 5. Dus we hebben Johannes en Wietse sowieso. En dan hebben we Igor Herstel. Dat is een geweldige pianist uit Zwolle. En we hebben Aafke Zuidersma, bekende Friese zangeres.